Vechtpartij in JJIC. We hebben de afgelopen periode veel negatieve berichten over JJIC gehad, over onrust. Toen heeft minister van Justitie Charlton Hato besloten dat er een nieuw directeur moest worden benoemd. Dat is deze week gebeurd. Maar gisteravond heeft zich toch weer een incident voorgedaan bij de jeugdjustitiële inrichting Curaçao JJIC. Een lid van een familie die eerder al bij verschillende incidenten betrokken is geweest en daar in het verleden zelf ook gedetineerd is geweest, kwam binnen bij het instituut en heeft daar 2 jongeren die in de inrichting verblijven mishandeld. Ook heeft hij vernielingen aangebracht. En minister van Justitie Charlton Hato beschouwt dit als volstrekt onacceptabel, want hij benoemt veiligheid, orde en een stabiele omgeving zijn essentieel voor de jongeren die in het jeugdinrichting zitten. Hij betreurt dan ook dat deze familie zich herhaaldelijk schuldig blijft maken aan deze geweldsdaden. En de politie die heeft de man op het oog. In ieder geval die is ingeschakeld om te zorgen